Albert Heijn in Oostburg gaat uitbreiden en wij zijn er vandaag bij om een kijkje te nemen. Doet u hier vaak boodschappen? 2 keer in de week. Wat vindt u van de verbouwing? Dat ze gaan uitbreiden, hè? Ja. Ja, ik denk dat het wel een goede winkel wordt nu, dus dat er meer ruimte is en misschien ook meer spullen en zo. Dus u vindt dat het nodig is? Ja, in de zomer is het wel heel erg druk, dus dan denk ik wel dat het nodig zal zijn. Kom je vaak bij de Albert Heijn? Nauwelijks eigenlijk. Oké, we zijn nu aan het verbouwen, aan het uitbreiden. Denk je dat het nodig is? Ja, het is altijd wel een mooie uitbreiding natuurlijk. Voor de winkel is het goed. En ja, ik denk dat het wel goed is. Ja. Oké, dankjewel.